Nou mensen, moet je hier eens even kijken. Is toch abnormaal? Ha, ha, ha. Hangt hier helemaal ramvol. Hieronder een laag, daarboven nog een laag. Helemaal achterin hebben ze de buizen staan. Kijk eens jongen. Lijnen vol. Kijk, ze hangen de traken al op hier. Daar wordt hij straks aangestoken. En daarna gaat de Mascleta er gelijk achteraan. Pyrotechnica del Mediterraneo. Jeum! Nou, dat zijn pas saluts. Dat is harder dan op de plaza met Las Fallas. Dikke paddenstoel, jongen! Jeumig! Holy shit! Respect naar de pyrotechnicus, jongens, respect! Tony García.
Nou, ik zit nu even lekker in het parkje. Even afkoelen, in de schaduw in ieder geval. En zo te merken word ik nog beter afgekoeld door een maat van mij. Die sproeit me even helemaal onder. Oh, het is best wel verkoelend dit. Heerlijk. Oh, ja, wel lekker. Dus even afkoelen en dan gaan we zo meteen weer door. Ik ben nu wat kletsen nog. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Nou, het is wel fijn met dit weer, want het is een beste temperatuur, joh. Oeh. Maar de maskleten was goed. De maskleten was echt goed. Ja, zeg dat wel, jongens. Zo kom je er zelf tegen zo. Ja, dat was bijna 300 kilo die maskleta. Dus ja, die druk daarvan die voelde je wel. Ik ben blij dat we die hebben meegenomen. Maar we moeten ons nu een beetje vermaken, want vanavond die show van Gata de Goros, die zou om 10 uur gaan. Maar die gaat nu om 12:30 s'nachts. Die is verplaatst. En weet je wel wat de reden is? Officieel is het vandaag een hele hete dag, dus er is zo'n waarschuwingsbericht in het gebied. Dus ze mogen de vuurwerkshow vanavond niet schieten. Maar het waarschuwingsbericht is niet voor morgen. Dus wat doen ze? Ze gaan gewoon een half uurtje na middernacht gaan ze de vuurwerkshow schieten, want dan mag het wel. Maar voor 12 uur middernacht mag het niet. Ja, het is ook wat hier in Spanje. Ze verzinnen maar wat volgens mij. Maar ik ben best wel benieuwd. Ik heb al een foto gezien van hoe het erbij stond. Er staan redelijk wat buisjes, dus we gaan even zien hoe die show gaat worden. Maar eerst ons even een beetje vermaken. Ik zie jullie zo weer. Nou, jij zit voor met een lekkere ijsko bij Tuto Fruto. Best wel een grappige naam voor een ijsko-tent. Je kan er ook nog koffie halen en dat soort dingetjes. Maar omdat het zulk heet weer is, gaan wij lekker aan de ijs. Nou kijk, aangekomen bij schietlocatie. Allemaal buizen. Hier gaat vanavond de show om 12:30 de lucht in. We zijn op dit moment in Gata de Goros. Nou, daar staan wel redelijke buizen. Die metalen daar verderop. Vers wat kleine buisjes. Het meeste is buizen. Er staan een paar cakejes daar. Nou, wij gaan even de stad bekijken hier, want het is nu op dit moment 8 uur. En de show die gaat om ongeveer 12:30. Dus daar 4 uur blijven staan en te wachten, daar hebben we niet zoveel zin in. Dus wij gaan even in de stad kijken, even een blokje omlopen hier. We liepen hier door de stad heen, we hoorden allemaal muziek, dus we dachten we gaan even kijken. Blijkt het in één keer een processie hier te zijn in het stadje. Nou, best wel leuk om even te zien.
klein beetje dichterbij kijken. Kijk, nu staan we heel dichtbij. Ga niet veel dichterbij, want probeer de beveiliging niet te irriteren. Maar je kan alsnog heel dicht bij de buizen komen hier. Dat is wel mooi om te zien. De eerste shell is net geweest. 5 minuten van tevoren hadden ze hem geschoten. Komt mooie ringen vanaf. Was net te laat met filmen. Ik schrok me kapot toen dat ding in de lucht invloog. Had even de tijd niet in de gaten.
Haha! Nou, zitten we weer op dit moment net zoals de vorige keer. Het is voor ons al een goede morgen, maar voor jullie einde video. In ieder geval, de laatste show in Gata de Gorgos, dat was echt super ziek. Hoe dichtbij we daar stonden. Ik heb nog steeds last van de nek van gewoon echt recht omhoog kijken. Het stond gewoon recht boven mij al dat vuur. Het was niet normaal. Het was echt super vet. Een beetje kleinschalig Adelphia idee was dit. Dus dat was echt wel de moeite waard om die show mee te pakken. Hebben we echt van genoten. Het was heel rustig daar en het werd niet eens afgezet. Wij stonden daar gewoon en er stond een beveiligingpersoontje daar en that's it. Dus dat was wel echt speciaal om mee te maken. Maar goed. Hierbij eindig ik wel de video. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vond je het een leuke video? Doe dan zeker een blauw duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Klik het notificatiebelletje aan. Volg me op social media. Ik heb Instagram, Facebook en Snapchat. De links staan onder in de beschrijving hieronder. Bla bla bla. Zo, heb ik dat regeltje ook weer gezegd. Wat betreft de volgende vlog. Dan hebben we geen vuurwerk. Geen vuurwerkshows helaas. Er is één dag dat we geen vuurwerkshows hebben. Maar we gaan wel wat anders doen. Namelijk jetskiën. Dus dat betekent dat we nog steeds een hele leuke dag ervan gaan maken. Maar goed, dat zien jullie in de volgende vlog. Ik zie jullie dan. Later. Ik heb zelfs 2 hechtingen ervan gekregen.